De gaat mee naar Ubachsberg. Schutterij Sint-Hubertus is de winnaar van het Oud-Limburg Schuttersfeest, het OLS. Het bleef lang spannend in Melick, want pas rond 5 uur ging Ubachsberg er met de winst vandoor. 23 schutterijen begonnen vanochtend aan de strijd om de En Tom Doesborg die heeft het op de voet gevolgd. Tom, is dit nou een verrassende winnaar? Ja, zeker is dit een verrassende winnaar, want eindelijk komt het OLS weer naar het Heuvelland, naar Zuid-Limburg. Daar waar het zo fijn is om altijd een schuttersfeest te organiseren. Voor Ubachsberg niet de eerste keer. In 1971 won de vereniging al een keer en in 1979. Dus de mensen die toen leefden kunnen zich er nog wel wat van herinneren. Maar vandaag waren het Klaar van Erp, Christian Hoene, Huub Loze, John van Kan, Daphne Broers en Joep Konjaerts die de naar Ubachsberg gaan brengen over enkele uurtjes. En dat was natuurlijk een enorm feest toen Willy Broordes uit Oppicht miste en John van Kan als achteropschut het laatste punt kon scoren voor Ubachsberg. Ja, dat is natuurlijk. Hè. Het is een ganse spanning en ja, daar leidt ze toch wel naartoe. En, ja. Maar het is zo uitpakt, dat is geweldig. Geweldig. We waren al blij dat we bij de laatste 10 waren. En ja, daar waren we zeer content, want ja. Moet nog even dalen, denk ik. Ja, dat denk ik ja. Had je iets metgekregen dat er een bij Oppicht gemist werd? Nee. En dit was dat geweldige moment voor de schutterij Sint-Hubertus. Ik besef het zelf nog helemaal niet zo erg. Maar dat is geweldig. Dat is echt heerlijk. Dat over vanmorgen niet durven dromen. Nee, wat betekent dit voor Ubachsberg? Ja, geweldig. Geweldig. Dat is na zoveel jaar mogen we eigenlijk ook weer gelukkig terugkomen op zaterdag. En we hebben dan ook zitten. Dat is geweldig. Natuurlijk Christian hem mee. Die zit zelf als tweede. En dan de volgende komen de Bugse wissel dat denk ik gemist heeft. En wie de achterop zat erongerin stond, die zei toen hoed voor achter ons van hey, die hebben we nog gemist. En toen wist we eigenlijk al genoeg. Heerlijk. Ja, Tom, dat zijn mooie beelden uit Melick. Nu gebeurde er ook iets opvallends vanmiddag. Schutterij Eendracht uit Papenhoven-Grevenbicht die trok zich vanmiddag terug omdat ze het OLS volgend jaar niet willen of kunnen organiseren, zouden ze winnen. De vraag is dan, hadden ze dat niet wat eerder kunnen bedenken? Ja, dat hadden ze eerder kunnen aangeven. Daar hebben ze een hele week voor gehad. Maar ze hebben zelf besloten om eerst te kijken, halen we die top 10? Nou, toen kwamen alle burgemeesters bij elkaar. En Hans Verheijen, burgemeester van Sittard-Geleen, had dus nog 2 verenigingen erin. Grevenbicht en Oppicht. En Grevenbicht, organisator van het OLS, een paar jaar geleden heeft gedacht van wij gunnen de eer dit jaar aan Oppicht. En dat was bijna gelukt tot het allerlaatste toen Noël Schroten een punt liet staan voor Oppicht. En waardoor we dus nu naar Ubachsberg gaan. Tom, wat staat er vanavond nog te gebeuren in Melick? Niet meer zoveel. Binnen nu en een half uur is hier prijsuitreiking in de tent. De 10 beste schutterijen worden geëerd. Ook de winnaar van het jeugdschieten van Sint-Catharina uit het Belgisch-Limburgse Beek. Die hebben het shotje gewonnen. En daarna zal een hele stoet, en dat is bij ons online te volgen, de prijsuitreiking, maar ook de terugreis naar Ubachsberg en de binnenkomst van de op Ubachsberg. Dus ik roep iedereen op in de omgeving. Heerlen, Kunder, Trintelen, Kolmond, IJzerheide, om allemaal vanavond op Gemberg te komen kijken wie de Ubachsberg binnenkomt. Tom, dankjewel.